eerste dag van de zaak Themis achter de rug is. Dat was afgelopen maandag. Toen stond Irvin Nutuwawu voor de rechter. Die rechtszaak die wordt gehouden op de marinebasis Parera. En er is 14 dagen voor uitgetrokken. Hij wordt beschuldigd van heel veel zaken. Betrokkenheid bij verschillende moorden, drugsmokkel, wapensmokkel, witwassen van geld. Na de break kunt u een deel zien van wat de rechter heeft gezegd aan het begin van de zaak. Dat geeft goed weer wat er allemaal verwacht kan worden de komende periode. Wat in ieder geval besproken is de Hato-shooting. Die zou zijn uitgevoerd op opdracht van Nutuwawu. Ook is er gesproken over de dood van zijn vriendin Latoya in Sint Maarten. Maar wat er naar voren kwam, en ook uit afgeluisterde telefoongesprekken, is dat er weinig respect is voor het leven van andere mensen. En Nutu zelf die heeft laten weten dat hij geen crimineel is, maar een rapper. En dat hij niks te maken heeft met al die zaken. Blijf kijken.